mijn hart verander mij. Als ik u ontmoet, vind ik rust bij u. Want Heer, ik heb ontdekt dat als ik aan uw voeten ben, trots en twijfel wijken voor de kracht van uw liefde. Dag teksten, maandag 25 juli 2022. 1 Samuel 30 vers 6. David sterkte zich in de Heere, zijn God. David sterkte zich in de Heere, zijn God. 1 Samuel 30, vers 6. Lucas 17, vers 5, het leerwoord. De apostelen zeiden tot de Heere, geef ons meer geloof. De apostelen zeiden tot de Heere, geef ons meer geloof. Lucas 17, vers 5. Sterke en machtige rots, onze Heer. Hemelse Vader, bij u komen wij om uw liefde, om uw kracht, om uw ontferming. Dank u, Vader, dat we wederom bij u mogen komen om deze week op te dragen aan u en u alleen, bij wie wij alles hebben. Omdat u ons alles in allen bent, o Vader. En wij geloven, Heer, kom ons ongeloof te hulp. Geef ons een groter geloof, zoals ook uw discipelen vroegen. Maar Heer, eerst komt u toe alle dank, alle lof, alle glorie, alle eer, o Heilige Vader, bij wie wij terecht kunnen op elk moment van de dag. Vandaar dat wij komen aan het kruis van genade. We knielen neer en wij belijden onze zonden. Omdat wij niet waard zijn, Heer, voor u te verschijnen. Maar het is uw genade, zo oneindig groot, die ons tot hier gebracht heeft. Vandaar dat wij alles wat wij deze week te doen hebben, ook elke jarige, ook elke verdrietige, elke zieke, elke wanhopige, elke bedroefde, kortom en ieder die u nodig heeft, Heer, brengen we bij u. En bij u alleen zullen ze rust, vrede, blijdschap, geloof en hoop vinden. U bent onze redding, niet alleen van ons die op dit moment bidden, maar van elke bidder. Elke gelovige, een ieder die nog niet tot het geloof gekomen is. U bent onze schuilplaats. U wil verkondigd worden aan de hele wereld, omdat u een ieder wil redden. U bent de redder van zielen. Vader, in een wereld vol smart, verdriet, bent u onze enige hoop, onze enige rots. En u schenkt ons eeuwig leven, dat niet alleen, maar wederom ons dagelijks brood. Vandaar dat wij, Vader, op u vertrouwen. En een ieder die angst heeft, mag ook rusten bij u. Zegen ons, o Vader, mogen deze week opgedragen zijn aan u. En mogen we met u en u alleen gaan in het volste vertrouwen dat u ons redt. Dat u ons geneest, dat u ons beschermt en dat u ons verlost uit elke nood. Dank u daarvoor, Vader, in de naam van Koning Jezus. Amen, ja, amen.